Ik ben Moesim, maar ik heb een mutkast en ik hou van neuken. Ja, ik ben homo Simon. Ik ben homo Simon, ik heb een mutkast en ik hou van neuken. Man. Wij vinden de heetspanning super leuk. Nou, dan ga ik even doen. Hey! Nou, het is best leuk en er zijn leuke dingen gemaakt en leuke muziek en bandjes en ja, het is heel gezellig en opgelucht. En heetspanning is heel leuk, want het is heel gezellig en lekker biersoepen.